is Roger Keating met het nieuws van 6 uur. New York werd getroffen door de derde staking van deze week. Dit keer legde het personeel van 37 ziekenhuizen om 3 uur hedenochtend het werk neer. De burgemeester werd overstroomd met telefoontjes van honderden patiënten die klaagden over gebrek aan voedsel, schone lakens en medicijnen. Een 79-jarige patiënt in Lenox Hill Hospital viel in de lift, brak zijn been en werd behandeld door een 73-jarige patiënt die juist werd hersteld van een galblaasoperatie. Twee van de meest brutale criminelen uit de geschiedenis van de stad maakten zich vandaag met $12.000 uit de voeten die ze hadden gestolen uit het New Yorks blindentehuis. De politie vermoedt dat het dezelfde daders zijn die er dinsdag met $36.000 vandoor gingen uit het New Yorks dierenhospitaal. Mogelijk wordt morgen het water afgesloten, zo deelt de directeur van openbare werken mee, vandaag met een anoniem telefoontje ontvangen, waarin werd gedreigd om 25 kilo chemisch afval te storten in het stedelijk waterreservoir. De man, die nog niet werd geïdentificeerd, besloot het gesprek met de woorden: het zal morgen droog worden, schat. Van de hoofdcommissaris van politie komt het bericht dat het aantal gevallen van braak en insluiting in particuliere woningen in de maand augustus is toegenomen met maar liefst 7,2%.